Hoi, ik ben Davy van CX en vandaag ga ik het hebben over wat misschien de lekkerste FPS van 2016 is. De poort naar de hel is open en Doom is terug. Er wordt nergens omheen gedraaid in de nieuwe Doom van id Software. Je staat wederom in de schoenen van Doomguy en jij hebt maar één doel. Alle demonen met de grond gelijk maken. Doom speelt zich af op Mars, waar onderzoekers energie uit de hel halen om de energiecrisis op aarde op te lossen. Dit gaat natuurlijk drastisch fout wanneer een van de wetenschappers een verbond met de demonen sluit om het portaal naar de hel te openen. En het duurt niet lang voordat het land is overrompeld door demonen. In een poging om deze invasie te stoppen, wordt de grootste vijand van de demonen losgelaten, de Doomslayer. Je begint de game met een pistool en je shotgun, maar het duurt niet lang voordat je hele wapencollectie in handbereik is. Gevechten zijn snel en wapens verwisselen doe je in een flits. En om te overleven gebruik je een combinatie van in beweging blijven en je aanvallen variëren. Zo heb je niet alleen je schietwapens, ook kan je je ammunitie bijvullen door je kettingzaag te gebruiken. Of je helpt door met je blote vuisten een glory kill te doen. Doom kan zo moeilijk gemaakt worden als je wil, maar gelukkig biedt de game op de iets wat makkelijkere modi een prettige balans tussen eerlijkheid en een challenge. Graphics. Doom is niet voor mensen die snel bang worden. De levels zien er allesbehalve vrolijk uit met demonische tekens op de muren, bloed en lijken op de grond en uiteraard ook de bijna gruwelijke designs van de demonen. De missies zijn zoals de oude bekende games nog steeds vrij lineair, maar deze keer hebben ze wat moderns. Je gaat nog steeds van punt A naar B, maar er is een toegevoegde waarde in dat er collectibles en secrets verspreid zijn door elke missie. Ook is er optimaal gebruik gemaakt van de hedendaagse technologie, wat je terugziet in de gedetailleerde textures, lichteffecten en andere special effects. Audio. Het is ontzettend belangrijk dat audio goed wordt afgehandeld in een Doom game. Het is immers bij lange na niet eng genoeg als je dit niet hoort door de demonen. Maar gelukkig kunnen die nog net zo schrikbarende geluiden produceren. De soundtrack is het resultaat van de inspanningen van Mick Gordon. En het is al snel duidelijk dat deze meneer precies weet waar Doom vandaan komt. En hoe het het beste kan worden gecombineerd met de hedendaagse rockmuziek. Doom heeft een geweldige soundtrack. Je zal niet alleen heavy metal riffs horen, maar ook zal je af en toe verrast worden met Gothic Opera. A match made in heaven. Of in dit geval, hell. Gameplay. De gameplay is waar je Doom voor speelt. Als Doomguy ben je snel en acrobatisch, een echte moordmachine met benen. De enige manier om te overleven is door constant in beweging te blijven en je aanvallen af te wisselen met een van je vele wapens. Ondanks het feit dat er een hoop aantal demonen zijn die in hun eentje makkelijk te verslaan zouden zijn, is het toch anders als ze in een groep zijn met andere, sterkere demonen die je het leven zuur willen maken. Zo is elk gevecht een waar spektakel om naar te kijken en is het moeilijk om daarna niet te snakken naar nog meer actie. Replayability. De duur van één playthrough is geheel afhankelijk aan de moeilijkheidsgraad. Op de normale moeilijkheidsgraad zal er ongeveer 10 uur voor je inzitten, zonder al te veel zoeken naar collectibles. Daarna kan je ervoor kiezen om je skills te testen in een van de wat moeilijkere niveaus. Naast de singleplayer campaign kan je ook duiken in de multiplayer. Ook kan je je eigen levels bouwen of die van andere spelers spelen in de game snapmap modus. Samengevat is Doom simpelweg het kopen waard. Misschien niet als je een zwakke maag hebt, of je hebt iets tegen demonische thema's, of je prefereert story boven gameplay. In alle andere gevallen raad ik je aan om deze game zonder al te veel na te denken aan te schaffen.
Doom is heerlijk om te spelen en heeft mij ontzettend prettig verrast. En ondanks het feit dat ik weet dat er nog vele geweldige titels aankomen in de tweede helft van dit gamejaar, weet ik gewoon zeker dat Doom in mijn top 10 van 2016 komt te staan.